Het Rijk houdt meer dan €1 miljoen subsidie aan de gemeente Noord-Oost-Friesland om stritten in de Dokkumer Binnenstad om te pakken. Ook de Graafskanten, aan de Jipswal en Vleesmarkt zullen op kalevateren worden. Ben de plakken die het meest gefotografeerd worden, maar het is echt heel wichtig en het is kostbaar. Hè? De San Binnenstad, leven wolwezen, we genieten er al je van. Alleen om het te onderhouden, alleen als gemeente, dat valt net daar. Dus wij zijn heel wijd met de stiepen van overheid. Te gerren met de werkgroep Binnenstad is het opkalevaterplan van de Groenkaam. De gemeente investeert dus net in de pannen, maar in de omjouwing. De ondernemers die investeren in de pan. En wij als overheid de wegen of de omjouwing, het openbaar gebied. En er is echt altijd wel geld voor. Hè? Voor elke kilometer die ik heb, hebben we boezgeld. Alleen om er even een goede plus te aan en om het naar voren te lopen. Want daar praten we eigenlijk over. Dan is dit geld heel wenselijk. Het gaat onder andere om vergriening, autoluwte, maar ook wandelroutes door de stad en een compacter winkelgebied. Vergrenen, dat staat sowieso voor aan. Wij zijn natuurlijk kunstenaars geweest om alles in grint en in beton te zetten. En gelukkig is er meer erg voor de biodiversiteit en vergriening in de binnensteden.